Dag allemaal, hier is CryptoWiz weer met de 21ste dag van May the Blockchain Be With You Challenge. Wat staat er vandaag op het programma? Dat is deze. Te weten, learn about two different cryptocurrencies using Coinbase Earn. Coinbaseearn.com/earn. Gaan we naar Coinbase toe. Als je direct die link doet, kom je op waar ik zo naartoe ga, maar ga je gewoon naar coinbase.com. Dan kom je hier dus binnen, kan je aanmelden, info, je kan crypto's verdienen. Dat is hetzelfde als wat hier eigenlijk staat. Verdien tot $158 aan crypto. Maar ja, dat is toch niet gek. Ook al zou je niet in de crypto's geloven die je hier krijgt, zou je ze altijd nog kunnen verkopen. Of gewoon vasthouden. Je weet nog nooit wat het gaat doen. Begin met verdienen. Klik je daarop, dat is die earn link. Dan zie je hier allerlei lessen die je kan gaan doen. Je kan dus blijkbaar iets over Orchid gaan doen. Een privacy tool voor een VPN. VPN staat voor Virtual Private Network. Best belangrijk. Dat is vaak kennen mensen dat alleen in de context van hun bedrijf. Om bij hun bedrijfsnetwerk naar binnen te kunnen komen. Van bijvoorbeeld vanaf huis. VPN beveiligt je verbinding. Maar je zou ook überhaupt altijd vanuit een VPN internet op kunnen gaan. Dat is veel veiliger. En het Orchid helpt daarmee. Nou, daar kan je dus een cursus over doen. En dan kan je $52 waarde aan OXT verdienen. Ze hebben allerlei cursussen. Tezos kan je doen. Kan je $6 mee verdienen. DAI. Blijkbaar is dat gewoon een cursus die je kan doen. Verdien je niks mee. En EOS. Kan je dan weer $50 mee verdienen. Stellar Lumens. Die heb ik zelf ook eerder gedeeld bij CryptoWiz. Die kan je doen. Zcash. BAT, Basic Attention Token, zou ik ook zeker aanraden. ZRX, 0x ook wel. Nou, hier kan je nog een uitleg vinden over hoe het dan werkt. Ja, volgens mij is het niet zo heel moeilijk. Ga hier naartoe en volg die cursussen en zie wat je dan moet doen. Vaak zit er ook een quizje in, hè, dus je volgt wat filmpjes, ik zou wel zeggen, kijk die wel even. Je zou wellicht de neiging kunnen hebben om gewoon next te doen. Maar ze stellen wel even wat toetsvragen om te kijken of je het filmpje gekeken hebt. Ja, misschien flauw, maar misschien ook niet. Hun streven is om jou wat te leren. Ik zal mijn referral linkje even delen. Want als jij je inschrijft via mijn linkje, kost jou verder niet meer of minder. En jij zou voor $100 aan crypto kopen, dan wel verkopen, dan ontvang jij €9,11. Nou, dat is natuurlijk $10. Oftewel, je moet voor $100 kopen en of verkopen. En dan krijg je $10. Nou ja, kan altijd interessant zijn, want als jij die cursussen bijvoorbeeld gaat doen, dan verdien je, afhankelijk van hoeveel je doet, al meer. Aan allerlei crypto. Nou ja, verkoop die allemaal, koop ze weer terug of verkoop ze en koop alleen bitcoin. Kost even wat tijd. Je bent misschien een avond bezig. Maar ja, goed, dan heb je crypto. Meer dan die $100. En je krijgt ook nog eens een tientje gratis. En ik krijg, als je mijn linkje volgt, ook een tientje. Dus dat is leuk. Maar ja, doe het daar niet, daar vooral niet om. Doe het voor jezelf. Een idealiter om wat te leren. En anders is het bedrag wat je in dollars krijgt ook wel een leuke motivatie. Let wel even op, zoals altijd met referral programma's, zitten er wel wat kleine regeltjes achter die dan weer in het Engels zijn. Je moet in een supported country zitten van Coinbase. Nou, dat zit Nederland, België, dus dat is allemaal prima. Nog wat details. Even kijken. Ja, je moet het dus wel, je moet binnen die 9 dagen daarna inschrijven. Referral bonuses are only paid if the person you referred verifies their account and initiates a buy or sell of $100 or more. Dus wat belangrijk is, is ook dat je je account verificatie doet op je account. Dus het zal een paspoort of een ID-bewijs vragen. Dat heb je sowieso nodig. Hè. Ze moeten je wel KYC in, zoals het zo mooi heet. Know your customer. Dus ja, dat hoort er wel bij. Maar goed, dat is altijd zo. Coinbase is wel een grote speler in de markt.
En nou ja, zij hebben er natuurlijk belang bij dat je daar ook blijft. Dus op zich is het ja, interessant om te doen. Dat was de opdracht voor vandaag. Excuus, verkeerde pagina. Dat was de opdracht voor vandaag. Dus leer wat van crypto's en krijg er een aantal van Coinbase. Fijne hemelvaartsdag gewenst. Ik heb een Bert HD, zie ik, en een Bert Baard HD. Nou ja, oké. Whatever. Ik ga ook lekker van het mooie weer genieten. Tot de volgende keer. Doei doei.